Welkom op deze vijfde Kobbehagen Summit. Hier in het Kobbehagen gebouw. Hier in het Kobbehagen restaurant. Nou, toepasselijker kan eigenlijk niet. Hè? Was vroeger ooit de bibliotheek. Mensen die hier gestudeerd hebben, die weten dat nog. Heel ver weg in de tijd. Ik wil u namens de partners verwelkomen. De partners zijn de provincie Noord-Brabant, waarvan de commissaris en gedeputeerde Pauli aanwezig zijn. De gemeente Tilburg, waarvan de burgemeester ook hier aanwezig is, representeert de gemeente Tilburg. De BOM, ik zie Jan Pelle daar, ja, directeur, en zijn collega's zijn aanwezig. VNO-NCW Brabant-Zeeland. En natuurlijk onze eigen universiteit, waarvan onze collegevoorzitter en collega's, de decanen en andere collega's aanwezig zijn. Wij beginnen nu eerst met een korte introductie. En op een zeker moment was de vraag van wie ging dat doen. En toen dacht ik, ja, op een zeker moment dacht ik, kan ik beter zelf doen. Hè? Weet ik zeker dat het goed gebeurt. Ik zal u niet te lang vermoeien. Mijn presentatie bestaat uit 7-8 slides. En het is heel luchtig, maar wel disruptief. In de zin dat u doorheeft van, ja, staat ook als ondertitel, hoe disruptief is de economie? Of hoe disruptief is eigenlijk artificial intelligence? Nou, zeer disruptief. En om u even een beetje bij de wakker te maken, om maar zo te zeggen, wake-up call, krijgt u een paar plaatjes te zien. Hele simpele plaatjes die eigenlijk het probleem in een nutshell eigenlijk tonen. En het aardige daarvan is wat ik altijd noem de interocular test. It hits you right between the eyes. Daar hoef je geen econometrische test voor te doen. Helemaal niet nodig. Als je het plaatje ziet, dan zie je het eigenlijk. En wat u hier ziet, dit is uit het rapport van de RAND Corporation over Artificial Intelligence. Is 3 maanden geleden verschenen, begin december. Dat rapport gaat eigenlijk over 2 aspecten van artificial intelligence. Cybersecurity, daar ga ik u niet meer lastigvallen, want daar heb ik echt geen verstand van. Maar het andere aspect is de implicaties voor groei en werkgelegenheid. Heel interessant, dat RAND Corporation rapport heeft dat goed samengevat. De consequenties zijn. Ik heb ook nog wat andere plaatjes van verschillende andere rapporten over disruptieve werking van artificial intelligence in economische zin. Dus wat zijn de economische implicaties van? Wat u hier ziet is, begint met een quote van Steve Hawken, maar Edwin die wou hem eigenlijk ook. Dus nou, we hebben hem zelf samen ontdekt. De quote van dat AI waarschijnlijk de meest belangrijke gebeurtenis is die wij in ons leven meemaken. En misschien ook wel de laatste die we meemaken, als we een beetje pessimistisch zijn. Maar u weet, Stephen Hawking staat niet bekend om zijn optimistische aard. Hè? Dus laten we hopen dat dat niet zo is. Maar dat betekent wel dat we voorbereid moeten zijn op die nieuwe werkelijkheid. En als u gewoon naar het linker gedeelte kijkt van dat plaatje, dan ziet u eigenlijk heel veel kenmerken van artificial intelligence. En wat zijn nou de 3 kenmerken van artificial intelligence? Dat is eigenlijk 1, automation. 2, non-biological, machine. En 3, learning. Autonomous, non-biological, learning. Dat zijn de 3 kenmerken. Wezenskenmerken van artificial intelligence. En je kunt er heel veel omheen praten, dat is waar. Maar dit zijn de kenmerken van het proces. Het proces is redelijk recentelijk natuurlijk versneld. Door niet alleen big data, maar ook de kracht van computers en robotisering. U ziet ook de effecten die het allemaal heeft op de verschillende aspecten van onze samenleving. Daar ga ik niet te veel op in, vanwege de tijd. Daar zullen de andere sprekers ongetwijfeld ook verder op ingaan. Maar het allerbelangrijkste is dat alle aspecten van de samenleving zich niet kunnen onttrekken aan de invloed van artificial intelligence. En de vraag is, hoe lang gaat dat duren? Nou, ik zou zeggen 5 tot 10 jaar en eerder 5 dan 10. Be prepared. Ik had een half jaar geleden hier een Food for Thought met de studenten.
En die werden een beetje nerveus. En toen zei ik, je hoeft niet nerveus te zijn. Je moet wel voorbereid zijn. En je moet adaptable zijn. Je moet aanpasbaar zijn. He, dus de wereld gaat veranderen. En dat betekent dat je ook een andere mindset moet hebben. Nou, hier ziet u hele lange termijn grafiek. Productiviteitsontwikkeling. Total factor productivity growth, zoals de economen dat definiëren. Productief en de hourly compensation, zeg maar gewoon het uurloon. Dus in hoeverre is die productiviteitsontwikkeling nou uiteengelopen met ja, de compensatie? Nou, u ziet eigenlijk midden jaren, begin jaren 70, begon dat eigenlijk al. Waarom? Computers, automation, nou, robotisering. Het proces zet zich voort. Moeilijk is alleen, welk gedeelte van die gap schrijf je toe aan robotisering, welk gedeelte aan computers, welk gedeelte aan misschien artificial intelligence, wat iets natuurlijk van de laatste jaren, laatste decennium is. En u ziet daar gewoon toch wel die gap die wordt steeds groter. Nou, dat is toch een probleempje. Hè, want we zullen toch op een zeker moment ons moeten instellen van hoe gaan we ook in de samenleving, ook in termen van inkomens en vermogensverdeling met dit soort problemen om. Dit is een grafiekje, of zijn grafiekjes van een onderzoek van Bank of Canada. Nou, u ziet Canada zit daar heel prominent rechts in de slide. Maar eigenlijk al die grafiekjes hebben hetzelfde, ja, dezelfde boodschap. En wat is de boodschap? Labor share in income is decreasing. Hè? Dus het aandeel van arbeid in het nationaal inkomen is aan het afnemen. Structureel proces. In sommige landen, zoals China, gaat dat sneller dan in andere gebieden. Maar het is onmiskenbaar dat het aandeel van arbeid in het nationaal inkomen en dus ook in die verdeling aan het afnemen is. Nou, waar moet dat dan heen? Nou, er is maar één andere factor, productiefactor, dat is kapitaal. En de vraag is, gaat dat naar de aandeelhouders? Of gaat het naar private equity? Of gaat het naar andere vormen van eigenaarschap? Maar het is evident dat daar dus ook op dit gebied een probleem is. In termen ook van niet alleen werkgelegenheid en op een zeker moment groei en beloning, maar ook in termen van hoe hou je de sociale cohesie van je samenleving overeind. Nou, dit is dus US recovery by decade. Nou, job recovery. Hè? We hebben het tegenwoordig over jobless growth. Hè? Dus groei, economische groei, zonder dat dat implicaties heeft eigenlijk voor de werkgelegenheid. Dat is toch best wel eng. Hè? Een fenomeen als Trump is natuurlijk ook verklaarbaar vanuit die context. Wat je ziet is dus dat de job creation, dus by decade, die neemt structureel af. Structureel af. Dat is een proces wat eigenlijk al begonnen is in de jaren 60, 70 voorgezet. Even was het gestabiliseerd. En je ziet het nu in rap tempo, zeker na de crisis van 10 jaar geleden, in rap tempo verder afnemen. He, dus de werkgelegenheid gaat niet meer gelijk op met de groei. Ooit hadden de economen de wet van Oken, Arthur Oken, en die zei dat groei en werkgelegenheid één op één gekoppeld zijn. Dat is ooit in de begin jaren 60 geformuleerd door Arthur Oken, een beroemde Amerikaanse econoom. Nou, dat is gewoon niet meer zo. Dit toont het. En dat volgende plaatje, als ik dat ook mag, dat laat het eigenlijk zien op een andere manier. En dat betekent gewoon, wat zijn de recessions? Dus zeg maar, dus in hoeverre, hoeveel maanden heb je nodig na een recessie voordat de werkgelegenheid weer op het oude niveau is? Nou, ooit was dat 12 maanden. Kijkt u maar, begin. Nu zitten we al 4, 6 jaar heb je nodig om überhaupt hetzelfde werkgelegenheidsniveau te halen als voor de recessie. En dit zijn plaatjes voor de US, maar ik kan u dezelfde plaatje laten zien voor andere ontwikkelde economieën. Dus in de Verenigde Staten loopt altijd voorop, dat is waar, met dit soort processen. Maar eigenlijk alle westerse democratieën zijn onderhevig aan dit fenomeen. Nu gaan we een beetje micro eventjes inzoomen. Dit is median staffing corporate finance departments per 1 billion of revenue. Dus we praten nu over grote corporates. Hè? Grote corporates. Nou, u weet, elke grote corporate die heeft een
een in-house bank, dat noemen ze een treasury afdeling meestal. Die wordt bevolkt door het volk wat wij hier opleiden. Hè? De corporate finance en de financial economist. Hè? Ik heb ze altijd opgeleid. En die hebben altijd gezegd, nou ja, dit raakt ons natuurlijk helemaal niet. Nee, dat is voor de low-skilled workers en de middle-skilled workers. Hè? Die hebben robotisering. Nee, dat is niet waar. Het is nu aangeland bij de professionals. Dus dit is fintech. Hè? Maar je kan hier dezelfde plaatjes laten zien voor audit-tech, voor legal-tech, bedrijfscontracten, medical-tech. Dus wat je ziet is bijna een halvering van de werkgelegenheid op het niveau van professionals. En daarom zeg ik ook altijd tegen studenten van, luister eens, natuurlijk moet je vak kennen. Ja, je moet een jurist zijn en je moet accountant zijn en je moet een finance. Maar je moet ook nog iets anders kunnen. En dat is namelijk beheers van algoritmes. Als je dat niet kan, heb je toch een probleem over 5 tot 10 jaar en eerder 5 dan 10. Dat betekent dat je adaptable moet zijn. Heel belangrijk is ook de missie die wij als universiteit hebben. Wij moeten onze studenten opleiden in die nieuwe werkelijkheid. En die nieuwe werkelijkheid is een andere dan wij gewend zijn. En het is eigenlijk gek dat ik als begin 60-jarige dat ook tegen mijn collega's moet zeggen. Vind ik eigenlijk raar. Hè? Maar goed, ik hoop dat dit een wake-up call is, ook voor mijn collega's. Dus hier zie je dus ook die corporate profits. Maar je ziet ook natuurlijk consumptie, food, retail. Ja, het vervelende van machines is dat ze natuurlijk geen food of houses of andere consumptieve producten en diensten tot zich nemen. Ja, de bitcoin en de cryptocurrencies die vereisen zoveel stroom dat ze waarschijnlijk op een zeker moment niet meer gemaakt kunnen worden, niet meer gemined kunnen worden. Maar in de termen van effectieve vraag naar goederen en diensten, want dat is natuurlijk de kern van het verhaal, heb je toch een probleem. En hoe hou je die effectieve vraag naar goederen en diensten overeind? En dat is ook een inkomens- en vermogensverdelingsprobleem die ook de sociale cohesie in de samenleving aantoont. Dus daarom krijg je discussie over basisinkomen. Nou ben ik absoluut geen voorstander van basisinkomen. Ik vind dat, dat haalt alle prikkels uit het systeem. Als u mij vraagt, wat wilt u dan? Dan zeg ik, dan moet ik, maar daar heb ik ook weer 10 minuten voor nodig om dat uit te leggen, dus zullen we maar niet doen. Negatieve inkomstenbelasting, dat zou ik dan nog prefereren. Maar dat is een hele discussie die je kan aangaan. Maar je hebt toch een probleem om de sociale cohesie in samenleving overeind te houden. Dan kom ik op het laatste plaatje en dan heb ik mijn intro gehad. Dit is, wie zijn nou het meest susceptible voor automation, voor artificial intelligence? Dus welke groepen in termen van professionals zijn nou het meest kwetsbaar in termen van artificial intelligence, automation, het hele concept. Er zijn 2 assen eigenlijk die belangrijk zijn. De eerste as is de horizontale as, dat is de response time. Dus naarmate je een lange response time hebt, ben je veel meer susceptible voor automation, voor AI, dan als je een korte response time hebt. En het tweede aspect, dus verticale as, dat is zeg maar het niveau van chaos. He, dus u ziet daar in het linker onderkwadrant de accountants. Maar je moet zich wel een beetje zorgen maken. Want die hebben long response time en latere mate van chaos. Dan ben je veel meer susceptible voor automation. Dan ben je veel meer. De teachers, die staan in het rechterboven kwadrant. Die hebben hoge mate van chaos. Gaat u maar eens in de collegezaal staan. Dat is een en al chaos. We zijn niet anders gewend. En short response time, want die studenten willen gelijk een antwoord. Liever binnen een seconde dan binnen een minuut. Als je tegenwoordig zegt, van kunnen we dat even opzoeken, dat wordt niet meer geaccepteerd. Dus dat geeft ook niet. Ik bedoel, maar het betekent dus gewoon dat dat beroep veel minder susceptible is voor AI, voor automation. Tot zover mijn inleiding. Ik ga u nu meenemen naar een filmpje. Studenten die hebben een leuk filmpje gemaakt. Jongeren zijn dol op uitdagingen. De planking en de bucket challenge hebben hun hoogtij al gevierd. De provincie Noord-Brabant had
ook een serious challenge in petto. Zij heeft studenten van het Sint-Lucas College in Eindhoven uitgedaagd om na te denken wat kunstmatige intelligentie is. 3 studenten van deze creatief-technische opleiding hebben de handschoenen opgepakt en hebben een korte, kunstzinnige film gemaakt over hun gedachten en beleving van AI, kunstmatige intelligentie. Laten we hier naar kijken als een opwarmer voor deze middag en avond. Hoe lang duurt het voor alle leraren zijn vervangen door robots? Wat gaat kunstmatige intelligentie betekenen voor onze economie? Kan een AI een worstenbroodje proeven? Kan ik ooit trouwen met een robot?